up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, lukumang, nana sasa bayo kormo we wato we spoke def ma maser nang. We barodi sobuso we karif ko archa nyusuf serana sepsa. We barodi nordogo mit zuid usgogo mit west we spoke def ma maser nang. Serana sepse kari. En mis do jang abrarut. Ya Master Gambo, posubinyi wakbar ala des mangorina trasi, ala de diaspora de senama de tan trasi. Bispi de we bari wang odi en we aksi uno fuko harus turu bangi, want tide tori otaki en usabi taki no na politik ting, dus otak tori. Ano so Master Gambo? Asasan de. So, we biji soti de, omdat luku te wasan na fiyo. Mi grandma ba wasane teji mi tak te gadeji wasana ne melde ya fesi. A dekba. Ja. I verstaan. Dat te wasan na fiyo, of de fiyo. So, nanga de wortu disi. Dat we fristeri masararam din minister van Buitenlandse Zaken. Ja? Dat amang trong secretaris-generaal van OAS. Ja. Sa wantakas aan dat. Moet egi eerlijk. Pitrong asan natin Master Gambo. Iya. De pungfur kennis. Iya. Want je begrijpt dat je vertegenwoordigt alle de kondre. Iya. Amerika story, is dat niet toch? Aher Amerika. Dus Ja, toch? Noord-Zuid. Ja toch? Iya. Je vertegenwoordigt die man. Caribisch gebied. Jawel, dus je begrijpt dat alle kondre Caribisch gebied na trasi alaman nam na baka. Iya. En je ziet dat sernang o chakon man wamandi srapu. En sanatori. In Barigata kan ba een tegenkandidaat. Ja. Maar de man die bo steun naar tegenkandidaat Brasil, Argentinië, Ja. Paraguay volgens mij, is dat bij de man dat tak nee. Wanga sernang. Ja. En usa masararam din. Juist. Want masararam din waka stage. Ja. Ama bij de adjunct secretaris-generaal assistent. Maar zo'n periode. Sommige dan mag die. Sommige bij de regering toen in Sernang. Want de regering trusigo. Ja. Regering voor Sernang. Ja. Dus ondersteuning. Ja. Dat zijn de Europa. Zo. Maar dan nu, daar man kon nou verkiezing. Ja. De regering onder leiding van door de bank. Isabi? Ja. Dat de man taki de Gigayana aan ondersteunen. Nee, dat begon je nog niet. Nee. Wat zei je? Mezelf nog sabi zijn de. Maar de man, maar die nou een serna man toch. Erg, ja. Erg. Ja. Maar dat is afzane. Ja. Na ten dat die SLM, de man betek SLM e vrije tek matega conferentie. Oh, isabi periode. Isabi toch. Oké. Je hebt bankroet SLM. Ja, wat goed ze naartoe. Juist. Oké. Je verstand. Mhm. Dus dan attend dat die. Maar leksam tak die gramma tak sana fio, otron fio. Ja, want misschien in een spitsu, we volgen spitsu radin. Ja. Amantak Engels, amantak Spanyol. Ala talamantak i, dus me verstaan het dat i. Ja. En een man legt uit dat de man die aan mij big up, Ja. die de bedrijf, akkoord eigenlijk als president. Ja. Aan mijn big up finish aan. Ja. Aan big up, wat trouwens dia, Saba Broki, bij de bos. Ja. Aan big up, dit doet man dat jaren. Ja. En dat ben boem. Ja. Ja. Omdat luko. Mi otegi wansan. Man attend dat man mekento. Ja. Like assistent, secretaris-generaal. Den berichten dat amanya een mooi stage. Ja. En in berichten dat is Spanjoro in mantaken, want ome kondre in Zuid-Amerika et dat is Spanjoro. Na Brasil, hoe dat potogis. Ja. Ja. Je verstaan? En Engels, hier Caribisch gebied het dat Engels. Serna weet dat Alassani. Alasan weet dat. Alassani weet dat ja. Alasan weet dat. En in berichten dat je faya kare asaranato. Amoksanga ama ap ome influta in Frans, Spanjoro, Portugisi. Ala desanda da ini. Ja. In asaranato. Ja. Je verstaan? Dus, een pluimpje. Ja. Ama verdienen. Natuurlijk. Je verstaan? En ze na verdienen. Sernang vooral. Na verdienen. Omdat in berekent dat no sernate in de lift. Ja.
Alasani, dus a president is mino sa soort neming jeng. Ja. Maar alasan sama fasi. Attention. Ja. Maar ba tramate de man be fasan, de man ba karabita anu. Ja, kijk, bepaalde man in akkoordre. Want met arki bepaalde man in akkoordre. Bepaalde man in akkoordre. De man, eigenlijk de man loopt ramdien trondati. Maar je begrijpt als aan dat als er nou wereldwijd de mij sabunu. De mij sabunu, want Fossi, ja, hoe dat kwam 50, 40 jaar geleden. Die me wat door een seconde, toch? Daar heb ik actie eerst aan. Where you come from? Big motor, dat met je master. Pepe dat de. Is dat pas maar zoeken, Afrika? Ja. Dat ben je zoeken. Ja, omdat we dongro. Ja, toch? Dus nu, je ziet dat je Ramdin go dat president Ecuador zei. Ja. Is dat daarmee zegt, oh, hoe deelt zie Guyana, dat doe je. Ja. Omdat dankzij het buitenlands beleid die voer want de president is hoofdverantwoordelijk voor het buitenlands beleid. Ja. En dan man make de passie, want we waren geïsoleerd. Yes. Make we takasan lek vast aan de. Ja. En dan, masarasan toki boroka isolatie. Ja. Gorontapu ko sabuno. En gorontapu presuno. Want, abun woroko. Ons godoro. Natuurlijk, godoro. Ja toch. Want je begrijpt dat je na omensani gebeur IMF, DC, en wansan mi want dat ete, mek desma verstaan, dat je economie na inflatie, na lek baradanga sa. Economie want dat je zij abi, zij mandu, na zij no mandu. En if iemand moro furu, da inflatie is saka. Dat want dat die monetjes moro waarde. Ja. En economie want dat die na te allemaal bedrijfsleven lanti, alle bedrijven. Het doe mee en na productie er kon opgang. Isabi toch, i abi stabiliteit, ja. Unom teka stabiliteit tante jeni no so boroko. Je verstaan? Dus dan. Asanda die wilde ik even kwijt, hoe desma kan verstaan sani. Want na alle programma wordt takator dat want titak economie, dan na luki. Ja. Tak samen zit taki. En hij begrepen. Maar nu voor we broken chimoni, dat hij verstaan. Ja. Nou, Arki, waar president doet in de economie, of leg uit sa doet. Ja. Dus eigenlijk op zo'n volk atodisi. Mooi zo. Doro, Doro nangamuro, Wego Doro, Doro nangamuro, Dichan confute kakondre abra, nangaso men fuka, nangaso men binaye. Crisis stop, crisis perikeres rana, confes refi, hero men smaye. Machano long ma agna plek wapa, broko na a opbouw voor Israël. Ja, we gaan door met het goed werk. Dat succes wordt geboekt is ons kenmerk. We zijn de VAP, we zijn sterk op pad, kom je met ons mee. We gaan voor een beter zuid. If je ei no be op, dan doe het nu. Nieuwe school, maar lobby en Godolo. En er komen nog meer, dus we Godoro. We Godoro. Doro nangamuro. Nangamuro. We Godoro. Doro nangamuro. Nangamuro. Als je niet eens bent met die stabilisering, als je niet eens bent dat we 60% inflatie teruggebracht hebben naar single digit voor de eerste keer, als je niet eens bent dat onze schuldpositie van 165% nu gegaan is onder die internationale norm, zoals IMF dat zegt, namelijk onder die 60, kwam op het podium en zei, u gaat al deze maatregelen terugdrijven. Suriname, ja we moeten samen, vechten voor ons land, en dat doen we hand in hand. Strana Google Street, voor uw vragen, alla strana man, upo sprake van discriminatie, want wij maken ons tot een betere natie. Let maar op de inflatie, is dat niet een goede prestatie? Wat vind je van de AHP, bouw mogelijkheid nu voor iedereen. Herstel van ons rechtssysteem, elke stem telt nu even mee. Nu zijn onze schulden herschikt, met dank aan de pres, want heeft heel veel geslikt.
We zien dat de werk wordt verricht, ondanks de stress en alle gewicht. Zelf sterk, maar samen sterker. Gewoon drukken, want we moeten verder. Stap voor stap naar een beter morgen. De jeugd van vandaag is de toekomst van morgen. Doro, Doro, Nangamoro, Nangamoro. We go Doro, Doro, Nangamoro, Nangamoro. Sure. Dat doe shifa san waka. Want dat boskopu be panya kondere. Vajes like de yadi president a Mongo. Alasa terwijl na fochamu. En dat sami verstaan. De man dat die if nasma sede aan. If na marijuana de smoke of na sopi de dirini of na sang. Uno sabi. Want unde te jasa foto. Maar de beeld is sorry dat desma ontvang a president. Ze waren heel enthousiast. Ja. Isabi toch? Omdat sumano wan boom. Dus dat die. Alles mo wan boom. Ja. If you takino boom e committee de takino wan boom. Da kore kormi. Dat was aan de boenangai. Wasan no banga yo. Je verstaan dat die boom doro dat desma ontvang a president. Maar yabi desma mino sapsa de mandate nyang. Sade drini. Of zij go in de hersen. Maar noti san ego boom in a kondere disi. De man even taka boom. Mino sabi, makandi ka je mga pisat. Maar kan hij de deze heeft nog boom. Dat is een probleem ook toe. Want soms die nog boem is heeft nog boom. Nee, maar ik allemaal gears you. Oh. Je begrijpt toch? Na san da wan bijis ma beta kwa to. Tak wan law man uit o teji taka law. Nee, tuurlijk niet. Hij tak you law. Altijd. Sasa Europa toch? Dus omgekeerde wereld. Ja toch? Dus de man die komt met Hibari. De man bari dat na Libi. Dat na Libi. Dat na Libi. Met Hibari, ja. Dat je go vooruit. Asa ne Europa ze man dat nego vooruit. Nee. Ja, maar hij blijft stuivertje verwisselen naar de voet. En daarom je wil goed de vrouw beleggen uit. De vrouw dat president, Juka ko altijd naar die wan dame dat. Dame dat. En met die president wan punt, met je 100 punt. Ja. Niemand lukt. Ja toch? Die jugu be da pe stroom no be man de dan disi dan dati. A president ga setting. Bam. Ja. Zit alles aan die. Ja, die toch? verstaat ook. Ja. Man dat. Nou een volksleider. Met die. Dan nou today idoro da pe de lossen op. Omdat dat kan. Ja. En dan op bedrijfspolitiek aan hen. Terwijl trouwens bedrijfspolitiek. De mij poti onder druk voorzien. Dat bijna nog maar weer is. Nog maar stopboom. Ja. Isabi toch dama, zogenaamd amantje sereden de engel. Terwijl de president dat nee productie kon dusani, met juafaya, met zitten kon. Maar daarom je dat was niet, we zitten kon. Dat president de taki, de president taki, temis do dape. Wis probleem kon, mine longwa. No man. Isabi toch, mine longwa met napu. Ja. Is het door en daarom angwa mongo takere probleem dape. Ja, met arki. Meko shi. Meko arki. Ja. En dan met gafoto baka, dan met zoeken los dat probleem op. En daarom met de president zet om een groepo. Ja. Isabi. En desman no loba sandat ja. Ja. Ja, dus dat die. Isabi. Ja. Desman no loba sandat. Nee. Isabi. Want ja, wan losman. De maat na zwart kijkers. De mij winsi, o te wan san kan go verkeerd. Ja. O te wan dis kan go fout. Ja. Voor kan score politiek. Ja. Terwijl ibede na kukuru. Dat die ibede na kukuru. Dat pate kuku. Mijn manga hete. De long. De long. De long. Dat je met bari. Nee, dat long. Dat wing boto. Dat boto na ki squala. En sani. Dat jump ali bashu en ga shoro. Dat lip de rest. Afvolka libende sti. Ja. Ano antarasani. Dat die de na de yot na pe bari. Dat yo set disi. Yo set dati. Yo set so. My baba okasi. Hoe bese? Mijn is op de manati. Ini op de manat, no? De manati, like say taki. Ama jobo, ama shungo to. Ja. Ama libenji. Dat die zitten boom. Die zitten netjes. Dama wako. Dama kono. Dama kino zitten. Toen asan setik ba. Asan setik ba. Dama wako play seti. Oh, play set.
Sinterklaas, mo zit kon alasan me zit kon. Asan neuro ko zo. Zo. En daarom, Mickey, we lopen van president die zegt dat. Ja, En suma safety, dan met kawering. natuurlijk. O Archie. Mijn mensen, dit verhaal is bijzonder belangrijk. Omdat vele politieke partijen zich klaarmaken om die regeerverantwoordelijkheid over te nemen. Eén partij was een coalitiepartner. Abedena boto tuya, abedena boto van herstel, abedena boto sabe gona juiste bestemming onder mijn leiding. Maar aboto comité aan squala, aboto commissie orgaan, aboto kiswinti, aboto nakwatratizo, aboto dege. Wij hebben daar leiderschap getoond. Zij zijn eruit gesprongen. Zij zijn eruit gesprongen. Dan kom je nu zeggen, ik wil regeerverantwoordelijkheid hebben. Wel, waar was je verantwoordelijkheid toen je leiderschap moest tonen? Heb je laten zien dat je geen leiderschap kan tonen? En dit is wat het volk moet weten. En een moeilijk ding in het durf voor zo'n leiderschap. Dan nou je want contact abra, die zet dat aan ik bouw. Dus na lek zo taki. If you can't stand the heat, Ja, don't stay in the kitchen. ja. Want hij loopt meteen naar kukuru. Dat anya bor mooi, dat kukuru kokoru. Right. Dat of kopuru nyam. Ja, Banga takuru maneri. nee, dat kan niet boren toe. Ami bori. Right. Mi be ye bori. Ai, Be pot blok. ai. Be pot soto. Not naughty. Not naughty. You Not know me naughty. Maar eigenlijk de man die goed op podium gaat naku. Jouw je toch? Ja. Asan moest maar tegen dat eigenlijk minum tak desa jara. Maar weet je wat ik gemerkt heb in een politiek landschap voor Suriname? Ai. No one de politiek leider te de kata podium de mek fout. Ja. Maar de tak soort fout de meki. De tak saden doen. Nee. Want a paarse bedrog. We kwetja volk lek fouru. Ija fouru nyang. De bangen. Ine voeden op, ine potin lokaal, ine trainen, ine ja ukufa goler fisi not ine do. Leki poten dape. Vakanyang da de tevreden want dat tamara. O brite fiechari nyanje da stem bakaita. Ada pumadiere masaga. Wat ik was aan die mega score toch? Nasansa je zien ons heeft na podium toch? Ja. Die mega score, de kies van onvoldoende toch? Ja. De take ik ga also. Ja. De thema ik kies van onvoldoende. Want 5, Ja. aan 4, onvoldoende toe. Is onvoldoende. Maar als Marati, zij leggen nou, ik kies van 2. Nou, diepe onvoldoende. Nou, 1 zin van diepe onvoldoende. Is dat weer toch van 2. Maar dat is niet tak. Weet de jongens in kort op Ja. dat bar slecht. Juist. Dus de staat in het takkie. De tak, we hebben fouten gemaakt, maar in het tak van 2 kiezen. Nee. Dat kan wel tweede. Nou, we hebben fouten gemaakt. Ja. En luku, mio sorry. Isha libi disi. No me krapanga grontaku. Lek fo wan oloisi elong. Ja. Agot nono agata po een bepaalde euro. Tamarego bakata pa euro. Natuurlijk. Natuurlijk. Dus na ango ankong, Ja. ekomitju baka. Ja. Isabito. Ja. En vooral if je libi no officieuze cirkel. Dat je toekan na serefi. Ja. En dat die toekan na serefi. Dat je bo 3G you serefi. Want dat je kon denk tank van je bo 3G serefi. Ja. Je kon bo 3G volk. Fukolera volk lau sani. E tak sani. Want no was dom. Maar once aan misap taki. Wie soort van den kost dom. Den man er no turk sa president die spotty. Nou. Dem durf pura subsidie. Je verstaan. Maar Archie Suma die one kom. Ja. Maar Suma legt de uittak. In een koers op streven. Moeilijk. You're not fit for the job. Nee. Stabiliteit ja. Je ja stabiliteit. Moeilijk. Je broken. En als Maduro zegt dat. Na Smadoro. Zie leg je uit. Dat kon je rennen. Ja. Om Simons toch tot president te maken. Ik zou het niet beginnen. Ik ken die vrouw en ik zeg het nog een keertje. En men is met smerige dingen bezig. Ja, zodanig misschien zult u het wel gehoord hebben dat ik zelf cocaïne in Nederland verkocht om mijn studie te bekostigen.
Ja, zelfs gewoon een psychopaat genomen vanuit het niets. Vuile, vieze spelletjes. Die vrouw, absoluut, NDP, absoluut niet meer aan de macht. Ze hebben de kans gehad, we hebben veel corruptieschandalen gehad. We kennen de mensen die hebben gerommeld, gefrommeld. Als je gaat kijken, de naam die u daar naam noemt, de mensen die het bestuur nu vormen, dat zijn mensen die allemaal door Bouterse toetsen zijn weggejaagd geworden als minister. Omdat ze hebben geroofd, gestolen, etc. En daarmee denkt men problemen namelijk te komen oplossen. Dus als je het mij vraagt, mensen, begint u absoluut nooit meer aan de NDP. Dus laten we naar iets nieuws gaan kijken. Dat roep ik de mensen op. Zo, we doen hier. En dat onzerna se ipsa etak ook toe. Ja. Isabi toch, want dat Barse bedrog. Disi, aan een malligheid. Ja. Isa papa, abeleid van Barse bedrog. Abejes een beetje à la tria soepo. Ja. Met weinig water. Ja. Inomasha meti. Het was geen soep meer. Oké. Abede wan papa. Oké. Isabi toch. En dat papa dat die trouwen exi. Ja. En de nee, she zei ipsa daarbij. Insi. Nee, jullie kan volk nee, she zei ipsa daarbij. Ja. Isabi toch. En de man is nog meer karab. De man jama voor aan ala wiri. Ja. Maar de man zegt gewoon leg uit Friends en Family. Maar if je bedina exi. Ja. Dat is zo'n familie naar amati. Ja. Ja. Vandaag de dag dat de man die schreef je kon leggen uit Friends en Family. Dus toen je alle de mati. Alle de man die bedacht. Tro miljonair. Ja. Alle de man. Inderdaad. Alle de man tro miljonair. Ja. Alle de man. Zijn bij abnot noti. Dat de man die wil ik voor in waren. Meteen. Dus a volk is eshi. A sa ook toe. A verstaan. Fuluku. Seepsa. Nanga. A parse bedrog disi. Zo. Dat tegendeel van parse bedrog. Ja. Dat na apartheid is VHP. Ja. Bij a president na voorzitter. Ja. De shitaki in VHP structuur de. Ja. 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 Structuur seti. Alasani. Dus if idee na partij. Ja. In afkot na pastarati make it barif de jere. Nee. De structuur zeti de. Gawang de structuur. Natuurlijk. Fugo kreen. Uiteraard. Iedereen zal niet tevreden zijn. Dat begrijp ik ook. Maar berekent dat we komen uit een diepe dal. Dus dan na saaf-safri. Als een zeti. Ja. Ja. Als een zet komt. Dan. Wan patiëntie uma na wan goede uma. Altijd. Ja. Altijd. En samen tegen jou kan brengen. Ja. Want. If capaciteit jou. Dat maakt snetje TV boroko. Ik heb ribi want de tijd wan olo. Ja. Zo simpel is het. Ja toch. Zo simpel is het. Bueno. Ja. Dus dat je verstand dat die van de structuur zit in een partij. Dat want dat je nou een geordend partij. Nou een partij bij orde. Organisatie die als een city. Ja. En je ziet alle de ministerie. Vast aan de waka. Als aan de go. Isabi. Natuurlijk ja, een apart cheap probleem. Dat u sabi. Ja. Maar je na libisma. Ja, waar gewerkt wordt. Er fouten gemaakt. En je ziet ook dat je zo een clip. Vooruit je bij tegen, maar dat waarschijnlijk omdat een kleur viel. Ja. Je kleur. Je kleur. En PIB tang. Ja. Dus je hebt zo'n partij. Ja. Zo, want we nasan dat die. Omdat als er journalist die zie, dat nasan dus een man heeft bot gevangen. Ja. Want dat bij praxis dat heb je ofenist of maar not de heeft de hond in de pot gevonden. Maar corrigeren direct. Maar corrigeren omdat een man die zie de in dienst voor een bepaalde entiteit. Ja. Voor zorgen dat je de blakke VHP, de blakke regering, maar amaka, abartine ai aneshen, dus dat. Je verstaan. Ja. Want aan je durf stel de vraag die ze naar Paarse bedrog. Nou. Dat ko Archie. Juna VHP'er? Ja, mina VHP'er. Hoe lang akba? Want tijdje ba. Want tijdje bij terug. Ja. Sabo weeg je voor trouwen VHP'er? Teluku afas van organisaties de man richting. Dat je shitaki a bestuurlijke de in VHP. Die taken zijn netjes verdeeld. Ja. En jij bent belast hiermee, jij bent belast hiermee. En je ziet dat het een organisatie is. Structuur de? Structuur de in een systeem.
En daarvan hou je? Daarvan hou ik. Daarom heb ik voor Transvaal gespeeld als Mungo. Uit Mungo moest ik voor Intermungo Tapu spelen, toch? Heb ik voor Transvaal gespeeld. Want Transvaal is een organisatie. Dus ik hou van organisaties. Ik hou van leren, groeien en op hogere niveau gaan. Ja. Maar like Mungo Boy, like Mungo Boy, de allemaal denken dat je automatisch je abo op je naar Mungo Boy. Isabi toch, je bent opgegroeid in Mungo, Isabi hè? Iedereen verwacht van Mungo Boy, zowat je nou vooraanstaande Mungo Boy de Mabo. Dat is maar Sabia Mungo. Ja. Alla Sabia, if dat je Boboya Mungo. Alla Masabi. Alla Masabi met toe. Maar dan ben je direct van Mungo, Abob. Waarom is het geen Abob? Suriname is geen machtsstaat, maar is een democratische staat. Ja. En we mogen kiezen voor welke politieke organisatie we willen. En of achter welke leider je wil gaan. Want je hebt mensen die hiërarchie volgen, structuren volgen. En andere mensen die een mens volgen. Dat mag. Is democratie. Dus je mag in welke organisatie je wil dan ook gaan. Als je in Nikeri geboren bent, ben je niet automatisch van de VHP. Als je in Wanica geboren bent, ben je niet automatisch van NPS. Begrijp je wat ik bedoel? Dus we zijn vrij om in elke organisatie te bewegen waar we zijn. En dat is geen vijandschap. Politiek is liefde, vooruitgang, groei. Mensen helpen om te groeien. Dus... Maar je zegt heel veel, hè? Je triggert me om heel veel vragen te stellen. Want je zegt van, je hebt mensen die een leider volgen. Ja. En je hebt mensen die structuren, loopstructuren, weet je, en al die zaken. En aan het begin zeg je van, je volgt de VHP, je bent in de VHP, omdat daar heb je structuur. Weet je, taken zijn verdeeld, je snapt duidelijk, PM go, die. Maar zeg je met andere woorden dat je daarom niet naar de ABO bent gegaan, omdat er geen structuur daar is? Ik weet het niet. Ik ben niet binnen de structuren van de ABOP geweest. Dus ik weet niet. Maar waar ik zit, is er structuur. Ik ben niet tegen ABOP, of tegen NPS, of tegen DOE, of tegen wie dan ook. Ik ben voor de VHP. Ja. Voor structuur. Dat doe je en daarom met VHP. Een partij naar structuur. Bij Asane City. Isabito. En dat je ziet dat na alles madina partij. Alles madina partij. En mongo, sorry. Mekishi. Je verstand. Want meer het als mij baart ja, even konja wo ja jeng. Desma dat die minoma je hebt daar. Isabito. Maar zo de. Kan de church zelf de neko? Nee. Den is about onder die dat is. Nee. Den is about. De man dat nee een christelijk leven. Je verstand. Terwijl in VHP, ja moslim, ja hindoe, ja longsu, ja banitri, ja kotsbasun, alles aan de. Ja, maar de man die weet dat uit naar Mungo. Ja. Aman boe omdat aman wang papa. Ja. In Tamai Siki. Ja. De man dat. Dan man gwa dat ra academisch pe. Da wan de hun stand dat ra kom. Nee, in het agasan boebra. Dat komt dat. Tafa da strati. Want dat strati aan mijn tang. Juist, oké. Dat tafa da strati. Ai. Da. In a flow afada no sam not fenserefi. Asap sumo op en dat ook toe. Asap sumo purenda. Dat ook toe. Asap sumo den brudu. Asap sumo deresen. Ja? Sasande. Asap sumo rea ambulance. Asap sumo luke in een ambulance. Ja. De rigera. Ja, dus dat. Je verstand ook. Ja. Omdat de man die ziet ook. De man zegt like zombie. Ja, no? Zombie nou een soort die toch? Ja. Taku soort sani. Ja. Maar ja, masara gambo. Tori deftaki. Maar ja. Akel doro. Abigima doro. Mijn tijd aan die afgrond. Ja. En daarom ik me leg ook uit. Notak mi nego stem. Is dem beter kan gewoon. Dame. Ja. Dame tak ma 5 jaar. Maar dat ben ik nog machine. Maar dat die man taki dan consoren want tu sani. Ja. Inderdaad. Want dan mi go direct op afgezien. Ja. Bitake fibe abuan masara. Ja. Dama is katera money. Ja. Amane sana amane luka gezien. Amane len money no mo. Ja. Dan no inomamoranga libi dama. We. Want a man zelf no mamoro, want akba bedrigi toch? Ja. Dan no mamoro. Ja. Dat je daadwerkelijk
dat amandis no chami conforme dat liedjes wanteramang dan manda to contact we setting saf we poten kombu deze apsa dame te adame dat meneer kan ja leti nu begrijp ik het je verstaan en daarom make fui jepi servi de dan jepi servi doe mee naar economie jepi want data economie alasan saya do het dragen bij naar economie naar stabiliteit van konderen ja nog denk dat ja anomi partij dus meneer werken met Yunasser Naman. Je moet meedoen. Zo. Trusiani na grom pranuasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Je kan jopot napu de tak. Ai, mina wan jajasser naman. Of wan jajasser na uma. Ja, en gosodoro. En meneer na maser degnet die gambo. Ja, maser gambo. Wap tak bakanga de senamang. No si alenge kom. We si alenge kom. Maar ja, hospitaku, dan van actie Masara Gambo, tak continue, Frida na, bagwa. Zo, dat na more on pres parsani. En let sampe taki, in VAP, ja Lonsu, ja Anitri, ja bi Coach Basuin, isabi ya Hindu, alasani, ja Muslim. Die verstaan, maar disi na een feest, is universeel dat want taka na her grond tapu na wan grond tap tori want taki disi ego on taki de ma e prisiri omdat de ma overwen aku abung overwena ogri okay je verstaan daarom ik de ma e prisiri je verstaan en dat na pagwa dus dan ano no wan monster no wan manego dinlek fa de tak de lau anga de sandat is het goede op het kwade de man die ze vieren zo, maar kan de you fen wan boom, dat je breedte, dat is don, dat je aan hebt je die want tori, dat we haar wan futu, dat want dat fen wan boom. Na sali bi dekba, na gorom tapu. Dan alama sabi, masar gambo leg uit, maar no mi tapu, want tabi hima en nape weng mi dape, maar was mi tapu mo takanga de senam. Alleen ekono, dat we si sang ulek senama edu, nang adoti, want je ziet plastic. Watra essuie plastic. Alasan essuie tapa watra. Maar na you leksa nama trooi. Inongot leg uit a regering trooi dape. Na you leksa nama. You trooi dape. En you moet zorgen dat je trooi moro. Omdat ala de losing kan verstop en dan een probleem. Met takuno. Nogmaals met aksuno. Uno trooi door dit abstrato. Hoor je kondre kring. Dat je nou echte senama. Met taku grantangi. Tuantralismo. You don't